Kunstenaars verlaten noodgedwongen de provincie. Het is dinsdag 15 oktober. Dit is Zeeland Nu. Er is een tekort aan ateliers. Carillonversie van Top 40 hit schalt door de stad. En mooie herinneringen door speciaal bed hospice. Dag dames en heren. Beeldend kunstenaars kunnen in Zeeland zo moeilijk aan atelierruimte komen dat sommigen overwegen om de provincie te verlaten, of dat al hebben gedaan. De kunstenaars doen een oproep aan de politiek. Gemeenten moeten meer doen om kunstenaars hier te houden. Want, zoals ze het zelf omschrijven, een stad zonder kunst is een stad van alleen stenen en beton. Beeldend kunstenaar Ramon de Nenny uit Middelburg is het inmiddels gewend. Opnieuw moet hij zijn atelier uit en op zoek naar iets nieuws. Zo ongeveer om het 3/4 jaar. Er is een groot tekort aan betaalbare ateliers. Veel beeldend kunstenaars zijn aangewezen op tijdelijk leegstaande gebouwen. Het is eigenlijk allemaal anti-kraak. Daartoe waren wij veroordeeld omdat we eigenlijk nooit meer konden opbrengen als kunstenaar. Het voordeel is dat je komt wel op leuke plekken, maar ja, na een jaar meestal moet je er weer uit. Dus permanente oplossing is het nooit. Beeldend kunstenaars in Zeeland zijn voor het overgrote deel aangewezen op leegstaande panden of werken aan huis. Alleen Middelburg heeft 9 officiële ateliers voor kunstenaars. In Vlissingen zijn in een oud schoolgebouw 12 ateliers beschikbaar. Maar ook die zijn anti-kraak. Ik denk dat er wel een tekort is aan betaalbare ateliers in Zeeland. Wij krijgen ook nog steeds nieuwe aanmeldingen. Ik merk gewoon dat er nog steeds vragen zijn naar ateliers. Ik zie dat mensen ook naar elders toe verhuizen. Ik kom uit Den Haag, dus eigenlijk heb nu ook wat contacten in Den Haag. Dus ik ben aan het overwegen om daar naar terug te gaan. Wat er nodig is, denk ik, en dan richt ik mij met mijn collega's vooral richting gemeenten en dergelijke. Kijk, die cultuur en die kunst is een wezenlijk onderdeel van je hele stedelijke leven. Kijk dan met elkaar of je ruimtes kunt vinden, creëren om daar die kunstenaars te laten werken. De gemeente Vlissingen moet bezuinigen en wil dit pand, waar kunstwerkplaats Kipvissen in zit, afstoten op den duur. Zo over een paar jaar zullen waarschijnlijk ook deze atelierruimtes in Vlissingen verdwijnen. In Middelburg, ja, Middelburg die wil wel graag meer atelierruimtes en dat schrijft de gemeente ook in haar cultuurvisie. Er moeten culturele broedplaatsen komen, maar tot nu toe heeft dat niet geleid tot meer ateliers. Ja, dan zullen ze toch vooral ook zelf op zoek moeten naar ruimtes. En daar waar wij kunnen, waar we kunnen samenbrengen, verbindingen kunnen leggen. Dat moeten we absoluut faciliteren. Waarom schrijft de gemeente dan dat ze broedplaatsen wil creëren? Wij willen niet creëren, wij willen faciliteren. Het zou ook niet goed zijn als een gemeente zegt van jullie moeten daar maar gaan zitten en daar maar je kunst creëren. Ja, als een gemeente roept dat ze broedplaats zijn van Zeeland, dan roep ik altijd ja, dan moet je zorgen voor nestruimte. Maar ja, het is vooral zonde dat een gemeente plekken als dit dan weer weggeeft. Nou, dit was een mooie nestruimte geweest. Zeeland staat op plaats 2 in Nederland als het om windenergie gaat. Alleen Flevoland produceert meer windenergie. Zeeland stond lange tijd op de 5e plaats en vanaf 2013 stijgen we ieder jaar. Op 1 januari van dit jaar zorgden 242 windmolens in Zeeland voor 970 miljoen kilowattuur stroom. Dat is net zoveel als het jaarverbruik van 280.000 huishoudens. En de provincie wil nog meer windenergie produceren. Maar Flevoland zullen we niet snel inhalen. Die produceert meer dan Zeeland en nummer 3 Groningen samen. Prinsjesdag vieren in Middelburg. Het is een idee van de ChristenUnie, omdat het Binnenhof in Den Haag dichtgaat vanwege een verbouwing. Als het aan de ChristenUnie ligt, zal Prinsjesdag 5 jaar lang plaatsvinden in verschillende provinciehoofdsteden, waaronder die van ons. Een goed idee of niet? Het is voor mij niet nodig. Al die poespassen, nee. Nou, ik vind het gewoon goed. Eigenlijk zal het me een worst wezen. Ik vier geen Prinsjesdag. Ja, ik moet er wel even aan wennen, maar ik weet niet of Middelburg ook niet een maatje te klein is. Het zet de provincies mooi op de kaart, maar het zal wel een hele tour zijn met beveiligingskosten en andere verhuizingen. Dus, maar ze zijn welkom. De koets met koning en koningin straks door de lange Delft.
Wie weet. Piepkleine botjes, haren, nagels. Dat vind je allemaal als je braakballen van roofvogels gaat uitpluizen. Lekker klusje in je herfstvakantie. Deze kinderen bij Terra Maris in Oostkapelle vonden het prachtig. Ik hou heel erg van dieren. En ik wil later ook bioloog worden. En je vindt er heel veel dingen in. En dan kan je het ook lekker zelf houden. En het is gewoon heel leuk ook. Ik ben al wel eens op zoek geweest naar braakballen en ik kon het niet vinden en ik wou het wel graag. Dus daarom ben ik hier eigenlijk heen gegaan. De vondsten mochten de kinderen aan het einde van de middag mee naar huis nemen. Het hospice in Zierikzee had de landelijke primeur, een koppelbed, om van een ziekenhuisbed eenvoudig een tweepersoonsbed te maken. Het koppelbed werd snel overgenomen door andere hospices, verpleeghuizen en ziekenhuizen. Meerte Leidens uit Burghaamstede was de eerste die er gebruik van heeft gemaakt toen haar man begin dit jaar overleed. Het was de plek van Jaap. Dit is wat hij maakte. Hij vouwde bootjes. Het bootje was ook wel een beeld voor het leven, voor de mens, de kwetsbaarheid van de mens. Hij is 8 februari dit jaar overleden. Hospice Kaaskeshuis in Zierikzee had toen net een koppelbed in huis. Dat is een aanschuifbed, waardoor een ziekenhuisbed verandert in een bed voor 2 personen. Dichtbij zijn, dat hoefde niet ergens in een stretcher met hoogteverschil. Ik kon gewoon naast hem, bij hem zijn. En het was heel goed en heel waardevol. Ja, ik denk misschien juist in de nacht kun je heel erg alleen voelen of alleen zijn. Het voegt veel toe. Het is echt, het heeft echt meerwaarde. Voordien hadden we een stoel en een bed. En dat zou je eigenlijk eens eventjes voor het gevoel uit moeten proberen. Door op die stoel te gaan zitten naast dat bed. Als je op bed ligt voel je je echt patiënt. En als je daarnaast zit voel je je echt bezoeker. Ja, wij vinden het echt een enorme aanwinst. Ik werd gebeld vanuit het hospice aan het einde van de dag, 's avonds. Dat Jaap onrustig was en dat ze dachten dat het goed zou zijn als ik bij hem zou zijn. En toen ben ik de nachten daarna, heb ik hier gewoon geslapen en bij hem geweest. En zodat je uiteindelijk dat laatste stukje over de drempel van het leven heen, dat heel erg samen was, dat mogelijk was. Dat is niet in woorden uit te drukken hoe waardevol dat is. Een kwalijke, zorgelijke zaak. Zo reageert een deel van de oppositie op Schouwen-Duiveland op de wisselingen binnen de gemeenteraad de afgelopen tijd. 4 raadsleden zijn sinds de verkiezingen van partij gewisseld of opgestapt. En daarmee beschaam je het vertrouwen van de kiezer, zo is het verwijt. Laurence Haak stapte van de VVD over naar Leefbaar Schouwen-Duiveland. Jet van Gent verliet GroenLinks om haar eigen partij op te richten, Hart voor Schouwen-Duiveland. Johan Pannenkoek kreeg onenigheid bij de ChristenUnie en sluit zich aan bij het CDA. En juist bij dat CDA stopt binnenkort Henry Vogel. Hij vindt het werk als raadslid niet meer te combineren met zijn gewone advieswerk. Opmerkelijk. 3 van de 4 raadsleden geven hun zetel niet terug aan hun eigen partij, maar nemen het mee naar de nieuwe. Want, zeggen ze, de mensen hebben op mij gestemd en niet op de partij. Een zorgelijke ontwikkeling vindt Petri Danjou, die al meer dan 13 jaar raadslid is op Schouwen-Duiveland. Democratie is een belangrijk, moeten we zuinig op zijn. En een belangrijk onderdeel daarvan is dat mensen vertrouwen hebben in hun volksvertegenwoordigers. En als volksvertegenwoordigers niet doen wat ze beloofd hebben. Hè. Ze hebben zich kandidaat gesteld voor die partij. En ze zeggen dan op een gegeven moment, ik voel me niet meer thuis bij die partij. Of die partij voelt zich niet meer thuis bij mij. Hè. Er zijn natuurlijk verschillende oorzaken. En stapt over naar een ander. Ik denk dat dat slecht is voor het vertrouwen. Maar de grootste partij in de gemeente ziet dat anders. Er zijn hele populaire raadsleden die geen lijsttrekker zijn en een volle zetel behalen op voorkeurstemmen. Ja, in dat geval heb ik daar dan minder moeite mee. En dan zal ook een stemmer minder moeite mee hebben als dat ondergebracht wordt bij een soortgelijke partij. Want dan zijn het echt persoonlijke stemmen.
Bij de ChristenUnie is het vertrek van Johan Pannekoek extra pijnlijk. Niet alleen vanwege de reden, Pannekoek is gescheiden en dat ligt gevoelig, maar hij was ook het enige raadslid voor de partij. Tijdens een besloten vergadering vorige week werd erover gepraat. Ik denk dat de kernboodschap daarin is, het is heel jammer, verdrietig. Ja. En dat vindt de nestor van de raad dus ook. Raadsleden, blijf bij je partij, zegt ze feitelijk. Omdat mensen verwachtingen hebben. Ja, je bent kandidaat, daar heb je over nagedacht. Je hebt daar gesprek over gevoerd. Je bent in gesprek geweest met een kandidaatstellingscommissie van die partij. Die heeft gevraagd naar jouw motieven. Je hebt je akkoord verklaard met het programma. En dan blijkt dat ineens allemaal niet meer van waarde te zijn. En dat vind ik een slechte ontwikkeling. En wat de burgemeester eigenlijk vindt van al die wisselingen, toch eigenlijk de baas hier van de gemeente, dat weet ik niet. Hij wil geen interview geven. Een redelijk bewolkte dag vandaag. Vanmiddag trokken vooral in het oosten van de provincie enkele buien over. En met die buien kwam een koufront binnen. Daardoor daalden de temperaturen. Vannacht was het bijvoorbeeld 17 graden en vanmiddag maar 15. Morgen start droog, maar dat blijft niet lang zo. Halverwege de ochtend begint het te regenen en de wind trekt aan. Zouden ze het herkend hebben, Middelburgers en de vele toeristen in de binnenstad vandaag? Op het carillon werd een top 40 hit gespeeld van een bekende Zeeuw. Waarom dit nummer? Omdat Rollercoaster een mooi nummer is. Ook nog van een Middelburger, Danny Vera. Dus het was een mooie gelegenheid om hem op het carillon van de Lange Jan te spelen. Er zijn ook mensen die zeggen van, oh nee, niet weer. Ja, dat zou best kunnen. Maar dan moet je als bijaardier ook een beetje aanvoelen dat je dus niet te lang of niet te vaak hetzelfde nummer speelt. Dat gaat de mensen vervelen. En ja, daar is een bijaard niet voor bedoeld. Ja, leuk gedaan. Zometeen een nieuwe aflevering van Jesk. Door de klimaatverandering komen er allemaal nieuwe beestjes onze kant op. Kijk, zie je deze spin? Dat is een wespspin. En dat is een beest wat de afgelopen 20 jaar ook heel Nederland veroverd heeft. Okay. Zit nu al op Schiermonnikoog zelfs. En eigenlijk een beest wat uit Zuid-Europa komt. Ja, dat is straks. Daarmee besluiten we deze Zeeland nu. Ik wens u een hele fijne avond.